kan je op 130 zetten bijvoorbeeld. Voilà. Tuurlijk is gezond. Voilà. Dus master BPM is 130. Ik doe hier hetzelfde. Dus voilà. Ik zet hem hier op 130. Voilà. En dat is klaar. Als je daar nu play drukt, klopt die schijf, allez, die patchschijf. Nee, en als je boven, als je met die schijf begint te gaan, gaat hij op een bepaald moment overnemen en naar 131 gaan. Kijk, hè. Ja. Hij gaat overnemen. Hij neemt over. Dus, van, dus je moet hem even manueel gaan halen en kun je dan terug naar beneden. Ja, dat werkt wel. En als je hier BPM blok, hup, is het ogenblikkelijk 130. Ja, oké. Ja, ja. Okay. Ja. En aan deze start ik dan. Dus je ziet hier nog de maten, hè. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Dan kan ik deze starten. Synchroon is het wel. Ja. Ja, maar niet lang, hè. Oké, deze doe het. Oké. Maar die zijn toch niet verbonden met elkaar? Nee, nee, nee. Die zijn niet verbonden. Wacht, master BPM. Ah, je moet die ook opzetten. En je moet die ook op 130 zetten. Ja. Kun je nog een beetje verder? Ja, tuurlijk. Nee. Dat moet je wel doen. Ja. Ja, ja, maar ja. Ja, als je een keer oké. En dat blijft nu lopen. Kan ik niet opnemen. Ah ja, en hij duidt aan hoeveel rapper dat hij speelt. Ja, ja. 28. Ja, dat is wel de max. Dus dat heb ik niet opgenomen en dat kan ik nu afspelen. Hè? Maar dat kun je niet pitchen, daar kun je niks mee doen. Hè? Gewoon spelen. Gewoon op de master rechtstreeks. Ja. Geen gain of niks. Ja, kut. Met je master. Ja.